Ik kan zo praten als jij wil. Gewoon zo Russisch. Ik maak niks uit. Het maakt niks uit. 5 straffe actrices, 1 acteur met een dubbele rol en een wereldster die al 65 jaar de naam Ron Bos draagt. Dat is een cast die door Jeroen Maas werd samengebracht om het dolkomische stuk Braschaatse huisvrouwen te spelen. Vrijdag ging het stuk in première in theater Elkerlijk te Antwerpen en het was er boonkoep. Voor Ron Bos was het niet evident om mee te spelen in een Vlaamse komedie. Intens, but wonderful. This is a very new experience for me and I feel like I'm learning a lot from these girls. Ik krijg me toch een pijn in mijn nek van het staren naar de kolk. Sorry. Oh, yes, de kolk. It pains my neck. Oh. So sorry for my English. No, I'm sorry, I don't speak Dutch. Naast Guillaume de Vos en Ron Bos zorgen de dames in Braschaatse huisvrouwen voor dolkomische situaties. Kadijger Bus, Martine de Jager, Mirjam Bronswaar, Katrien de Bekker en Leen de Dievel mogen zich een hele voorstelling lang uitleven op het podium. Schatteke, dat is 3 weken geleden. Ik vond dat het tijd werd voor de confrontatie. Die Koude Oorlog heeft al lang genoeg geduurd. Leen de Dievel was tevreden met het verloop van de première. Feilloos is het nooit. Er komen wat technische dingen bij kijken die af en toe eens fout lopen. Of wij zeggen eens iets anders. Hè. Maar het was wel heel leuk. Het is echt geweest zoals we het hadden verwacht. We hebben een leuke cast, we hebben een goed verhaal. We hebben onze personages gevormd en dat is het eigenlijk. Hè. Dan is het af en Ron is fantastisch. Ja, hoe was het ermee te spelen? Ja, geweldig. Dat is een gewone mens. En dat is het fijne eraan. Hij heeft ook humor, wij hebben humor en hij brengt wat rust ook in de groep en dat is wel leuk. Het moet gezegd, Leen den Dievel had met haar Russisch accent niet meteen de meest makkelijke rol. Ik heb het even moeten zoeken, maar ja, nee, het was heel goed geschreven door Jeroen. Hè, dus ik heb het eigenlijk moeten gewoon blokken. Ja. Gewezen familieacteur Guillaume de Vos speelt in Braschaatse huisvrouwen 2 rollen. Maar eigenlijk, ik moet een rol spelen als mezelf. Hè. Dus ik moet de butler spelen en die moet wat verwijfd zijn, zal ik maar zeggen. En op een bepaald moment is er een situatie dat ik mijn eigen kan zijn. En dan is duidelijk voor het publiek ook dat ik een beetje een dubbel spel heb gespeeld. Ron Bos weet waarom theaterliefhebbers naar Braschaatse huisvrouwen moeten komen kijken. Because it's original, because it's unusual, because it's funny. And because these girls are knocking it out of the park. Wie trouwens wil komen kijken, kan best snel tickets bestellen via www.braschaatsehuisvrouwen.be. Je gaat er geen seconde spijt van hebben. Great!